Hey, goedemorgen. Welkom bij een nieuwe vlog. Het is vandaag woensdag. Ja, het is woensdag. Het is 9:30. Ik heb lekker een tosti in de oven. Die zal ik zo even laten zien. Die ziet er echt super lekker uit. Wat heb ik op mijn lens? Wacht even. Ik had iets op mijn lens. Maar dat maakt niet uit. Ik heb lekker tosti in de oven. Verder ligt nog op bed. Die begint nu een beetje beter te worden. Maar ik denk, weet je wat? Laat hem even lekker liggen. Dan kan hij er nog even vandaag goed uitzieken. Ilana ligt ook alweer op bed. Ik ga lekker tostietje eten zo. Ik ga even koffie maken. Even shootje erbij. Even lekker ontbijten. Dit is mijn lekkere ontbijtje. Koffie, shoot en een tostie uit de oven. En dat is eigenlijk veel beter dan in zo'n apparaat. Want dan blijf je brood gewoon normaal plat van zo plat. Ik ben bezig met foto's te maken van deze lekkere dingen voor in de douche. Echt heerlijk. En ik heb hier ook nog wat nieuwe dingetjes. Maar ik wil even een ander achtergrondje hebben. Dit is wit. Dus misschien een donker achtergrond. Dat het wat beter uitkomt. Maar in ieder geval dit is voor een kerstartikel. En dit is gewoon een losse. Deze moet ik nog proberen. Maar ik maak alvast foto's. Anders wordt het zo vies. Ik ben aan het editen. En intussen bezig met een artikel over kerstliedjes. Oh, heerlijk. Soms kan ik echt mijn eigen handschrift niet lezen. Zo, ik heb lekker gedoucht. En ik heb de lampen nog aan. Want het is best wel raar weer. Ik ga even... Ilana is net wakker. We hebben net samen even lekker gedoucht en zoietje. Haar eten geven. Dan ga ik ook lunchen. Want het is 12 uur. De Bolt is op. TV. Dus ik vind eigenlijk... Oh, sorry. Ik vind de Bolt eigenlijk echt vreselijk. Maar als ik dit nu zie, denk ik... Ik wil dit zien. Oké, ja, ik ga je eerst eten geven. Zelf even eten. Wat moet ik nog meer doen? We krijgen vandaag een pakketje. Voor Ilayla. En wat nog meer? Het is woensdag. Ik weet het zo even niet. Ik heb een nieuwe telefoon. En ik heb mijn agenda nog niet overgezet van zeg maar, mijn Sony naar mijn iPhone. En toen ik gisteravond thuis kwam, kwam ik erom, hoe laat ging ik slapen, 9:30 of zo, achter dat de Victoria's Secret Fashion Show dus was geweest op tv. Had ik in mijn agenda gezet, dus daar baalde ik flink van. Maar ik kan het nu kijken, dus. Ik heb al expres een beetje Facebook en zo vermeden. Ik heb al wat foto's gezien, al toen het zeg maar net was. Dat had ik op Snapchat ook wat gezien. Maar, oh, echt waar, ik ben zo blij. En ik heb als lunch broodjes geroosterd met kipfilet en... Avocado. De avocado is nog niet helemaal rijp, dus ik heb hem niet kunnen squashen. Jee, yeah, het gaat beginnen. 40 minuten lang. Ik hou hier zo van, hè. Wauw, de Victoria's Secret Fashion Show van 2015 was echt vet. Ik kijk het elk jaar. Elk jaar zeg ik het weer. Ik vind het geweldig. Ze zien er vet uit. Ik heb het nu wel koud, want ik heb echt 40 minuten zo op de bank gezeten. Kijken. Dus ik heb het koud. Ik ga even lekker een theetje maken. En ja, even mijn artikel afmaken die ik gisteren heb geschreven. Want ik heb vandaag de foto's natuurlijk gemaakt. Dus dat ga ik even doen. En even kijken. 2:30. Ik weet verder nog niet wat. De eerste aflevering van PLL van Pretty Little Liars. Voor de mensen die het nog niet hebben gezien. Had ik gewoon zin in. Ik weet niet. En ik lig op de bank. Oh, heerlijk. Ik had gewoon zin om wat te kijken en dus ik ben PLL gaan kijken. Ik heb alles al gezien, maar toch. Volgens mij nog een maand of zo. Ja, in januari komt een nieuwe aflevering, toch? Volgens mij wel. Oh, kijk dan. Dit is zo leuk. Als je PLL nog niet hebt gezien, serieus, stop met wat je doet en ga dat... Nee, naar deze vlog. Ga dat kijken, echt waar. Oh, geweldige serie, echt. Hey, het is al bijna 1 uur. Ik weet niet wat ik de hele avond heb gedaan. Wat heb ik eigenlijk gedaan? Ja, ik ben bezig met artikelen geweest en zo. En verder... Weet ik eigenlijk niet. Maar ik kijk nu RTL Boulevard en dan ga ik slapen. Dus ik zie jullie morgen wel rusten. Doei!